Even een snelle tip om geld te besparen als je gezond gaat eten. Want er wordt heel vaak gezegd dat gezond eten duurder is. En ik ben het daar deels ook wel mee eens. Want ik vind het echt een schandaal dat er nog geen suikertax is. En dat verse groente en fruit ja, vaak zo duur is. Maar er zijn heel veel manieren als je gezond gaat eten waarop je geld kan besparen. En dit is er eentje van. Ik ben even mijn theepot aan het zoeken, maar ik heb hem niet eens bij de hand. Zo spontaan gaat deze video. Want we kennen allemaal iced tea, maar waarom maken we dat niet zelf als het zo warm weer is zoals vandaag? Dus ik heb bijvoorbeeld vanmorgen een grote pot thee gezet. Nou, die heb ik lekker even laten trekken, want het is voor iced tea lekker als je wat sterkere thee hebt. Gewoon in mijn waterfles gedaan in de koelkast. Hij is nu lekker koud. En ik hou heel erg van kruidenthee, dus mijn advies is om het wel met kruidenthee te doen, niet met zwarte thee, dat wordt vaak bitter. En het beste is ook om het niet van zo'n zakje te doen, maar van echt verse thee. Want daar zit eigenlijk gewoon de meeste smaak aan. Dus ik heb eigenlijk gewoon mijn eigen fles iced tea. En dat doe ik lekker in een glas met een paar ijsklontjes erin. Je kunt er nog wat bruiswater bij doen. Als je zegt van nou, ik vind het toch lekkerder als het een beetje prikt. En dan maken we gewoon onze eigen iced tea. Hoe vaak gooien we niet een halve pot thee leeg omdat je hem niet hebt opgedronken? Ik heb een grote pot thee. Ja, ik heb hem wel. Wacht even. Kijk. Ik zag mijn hoofd op. Ik heb echt een hele grote pot thee. Dus vaak drink ik hem. Nou, als ik me echt helemaal vol gooi, dan heb ik vaak aan het eind van de ochtend nog wel nou, niet een halve pot. Hangt er een beetje vanaf. Maar vaak heb ik wel thee over. En hoe handig is het om dat gewoon even in een waterfles te gieten, in de koelkast te zetten en je hebt je eigen iced tea. In plaats van goed eten, in dit geval goed drinken, weggooien. Gewoon goed bewaren, goed gebruiken. Dus niks weggooien, gewoon lekker gebruiken. Nou, meer heb ik eigenlijk niet te zeggen vandaag. Dus zorg heel goed voor jezelf, hè? Daar sluit ik heel graag altijd mee af. We kunnen zoveel meer dan dat we denken. Daar ben ik echt van overtuigd.